maar wie gaat naar de andere kant? Hoe hoor ik? Wie gaat naar de andere kant dan? We zo'n in 12 ploegen of zo. Oh, hij met 12 ploegen. Oh, is dat beter? Ja, nee. Oh, mooi hem vlug. Oh, klaar, maar die komt erin met. Oh. Ja, wie doen dit? Dat is zo groeit. Eén keer vast aan de crisis-dagen, dan wil het een beetje mooi in het dorp hebben. En de stadwaan is het zo kalm. En het past hier ook mooi. Nou ja, voor Waskemeerau. En zijn die zeker water. Ik bedoel, dat hebben we hier een hele mooie veerdel. En als we dan die lampjes zo mooi hebben, dan is het prachtig. Maar dan hoor ik dat oranje er wel aan. Dat lijkt natuurlijk naar nee. Feestelijk, hè? Ja, loop maar aan, Germ, hè? Als de touw in de gaten. Ja. Hoe is de gearworking dit hier? Geweldig. Eerlijk weer. Dus je hebt het verdeelt zich 14 even, nou ja, hier daar en hier 2. Nou, en daar ben ik weer 12 maanden, dat is hartstikke mooi. Alles doen we zo wat mij bekwam. En wat daar, die doet dat en die doet dat. Het is net zo dat iedereen hetzelfde was, maar wij doen het al wat mij bekwam. Als je naar je glazen in een briltje halen, want door Loos, dan gewoon van Hans Oors. Hè? Mijn taak is eigenlijk organiseren. Ik zal eerst nog denkpakken, dit is me niks. Ja, doe maar eens de trap meenemen. En bij hem de tradiëren heen, ik hield iets handiger in worden. Ja, dat ben we wel, hè? Dat ben we wel. Want ik zie dat je hele systeem met touwtjes en katroon betaald Ja, bent. ja. Zo, dat is toen waaide alles met hurst warm. Alles voort. Dus toen zijn we, hoe zitten we het? Ja. Toen zijn we, als we nog touwtjes doen, dan dan touwtje. Dan hebben we ze strak. Nou zei dat kwam. Het gaat nu hartstikke super snel. Ja, maar joh, hier al een puntje van kritiek. Ah, we zeggen dat even zeuren, joh. Dat is mooi, joh. Bij mij maar ik daar een beetje op bien, joh. Dat was een aanbieding toen, die oranje. Oh, ja. Toen hebben we dan een aanbieding gekregen. Ja. Met de kleurwijs. Ik ga naar de televisie en oranje dingen doen. Dus ik had daar een bende van in bak afheen. Alles in het zwart en door de oranje Ja. contra. Ja, maar ben ik wel een beetje koningencent. Attacken me hier geen oranje weer. Nee. Ja, je kritisch bent, dan mag je gewoon zeggen van, joh, bijvoorbeeld al je perfect, hè. En dat willen we. Dan mag je, als alles zwart is, dan net een oranje contrastekker zetten. Dan zeg ik, nou, dan moet dat toch wel. Elke keer mag je wel wat verbeteren. Nou mooi, ze branden fijn. Ja, ze hebben ook al lief, maar het is wel mooi dat het wit is. Wat andere mensen die zijn die kleurlampjes, dat is ook mooi. Je wil niet meer achter de raam zitten, zeggen ze wel eens. Maar ik vind het wel mooi zo, het is wel goed. Ja, mooi.